Ja. Maar als de Buma die is... Wat zeg je? Ja, dus dat moet hij zelf. Hij is nog niet aangekomen of hij moet weer aan je bij de hier binnenkomt. En dat kan echt elk moment wijzen, want dat is dat de spaghetti is dat hij zo'n beetje die Prinsentuin nou binnenstapt. aan deze kant. En toen de ooi van de Prinsentuin stier bij, wat is zo'n hier in het persvak. Binnen de kleermeester. En dat werkt. Een hele bunte vrijwilligers. Inspiratoren met die elders steeds hier hebben. Die vertellen wie het de Gild van kankeronderzoek verleden is. Ja, geen pinkerom, Linten. Ja, hoor, nou, dat is ook nog niet. Intiem moment beleven, intiem, dat is een goed. Intieme views, dat is natuurlijk volgens planning, is een planning bij zijn. Hoe bestaat het? Rustig Deze keer niet tas had? helemaal ontzuren. Zo snel mogelijk naar Leeuwarden. Nou, het de kadief, morgen gaan. Grappig, hè? Herkenbaar. Ja, ik wil wel even. Te finishen. Dadelijk zal Elske de bal zo in de tas jongen. En er is vrij om dan de mobiele telefoon uit te zetten. En dat heel intiem te maken. Ja, dat wordt intiem, dat moment. Omdat dat net versterken werkt in. Dat kind op snel te doen in de presenteam naar de organisatie niet krijgt. Dus ja, dat doet ze a cappella. Hou vol, hou vast. En het wachten is op de haatwelspier zelfs van deze dag, van deze laatste 8 dagen. Wij zitten er wel, volgens mij. Oh, wie gestaan, wie er van start, van ons betiend, van u Ljouwert. Dat gaan we weer maken. Zo'n schoon. Met een fiets. Deze laatste 2 kilometer. Dat is waar. Oh, bij en ik ga dit daarbij houden. Mag ik vast aanzetten? Even wachten. Dit wel helpen voor mensen niet mooi. En hij zit besluit naar te maken van ja, ik wil toch sliepen. Zelfs in de stadsfeesten, dus dat niet op de hoek. Dus een prestatie brengen dan hey, ik vanuit van de rest om op te waren. En in de onderkant rust vanuit van dat publiek. Al die mensen die toen bekend staan, die toen hoe moedig ik dat door te hebben, zo goed. Dat houdt hem zo'n soort energie. Precies die gebeuren, dat dan zo'n één opjacht. Stroom weer neerzet. Wat even een spits is dat er stroom is. Dat is het.
mensen die mijn eigen symbolen maken hier dadelijk zo de finish komt. Ik heb al mensen gezien die het al 8 dagen lang achter hem oren, die hem al 8 dagen lang volgen. En ik vrees dus eerst in dingen met die eerste die wij even maken zitten te wachten. Zo waarom doe je dat dan? Ja, ik vind het zo'n topprestatie. We willen er gewoon bijwezen. Dus 8 dagen lang de volgers bij Maarten van der Weijden en dat heeft hij natuurlijk ook nodig. De teller zit op 3,6 miljoen. Het bedrag is namelijk verdubbeld door een grote sponsor. 4,6 op inholen in de neder om alle onderzoeken van al die oude sterren dwaan te kennen. Dus er is een grote kans dat hij dat wel helemaal weet. Wacht even, ik ben al applaus. Ja, dit is ook wel leuk, toch? Wat je elkaar doet. Inderdaad. En die stuk komt er nu. En dan denk ik, Het wacht zo lang, maar ik moet mijn vetpak aan op 5 minuten. Ja, ik heb het meteen zeggen, is goed hoor. Ja, voor de zekerheid. Ja, doe maar. Ga ik nu 200 meter lang in beeld blijven? Hem hebben, hè? Maarten, wat een geweldige prestatie. Jij en je hele gezin, al die collega's en al die Friese en Nederlanders, wat heb ik een geweldige prestatie geleverd. 3 keer het rondje, fietsen, eerst toen fietsen, toen lopen, ongelooflijk. Ljouwert is Grutsk, zeggen we dan. Leeuwarden is trots, Friesland is trots, Nederland is trots. En ik denk dat heel veel mensen die lijden van die vreselijke ziekte kanker die jij nu helpt, dat die heel, heel blij met jou zijn. Van harte gefeliciteerd en we zijn trots op je.
Ja, daar staan we dan. En vriendjes, Sebastian Steef, 4 jaar geleden, toen stonden we hier ook. Nou, hier vlakbij. En toen stonden we hier als sporter en 2 coaches, maar bovenal als 3 beste maatjes. Nu staan we hier weer, 4 jaar later. En we staan hier nog steeds als 3 beste maatjes, maar als sporter, als coach en als patiënt. We hebben afgelopen week het leven gevierd. Terwijl we de duisternis recht in de ogen hebben gekeken. Niemand van ons weet welke duisternis ons te wachten zal staan. Maar lieve Sebas, laten we het leven blijven vieren. Alles anders gaat dan hoe je het wil en hoe je het had gedacht. En ik begrijp ook best dat jij niet meer weet hoe het nu is niet wat jij verwachtte. Dus adem binnen, tel tot 10 of 11 en verder. Hou vol, hou vast, er is altijd nog een arm die om je heen past. En altijd nog een schouder die je redt, al is het maar voor even. Oh, hou vol, hou vast, er is
Ja, aan mij de laatste paar zinnen. En ik wil vooral mensen enorm bedanken. Ik wil mijn stichting bedanken, al die vrijwilligers, sportief, die enorm geholpen heeft, die dat fantastisch gedaan heeft. Al die mensen die aan het meesporten waren, geld ingezameld hebben, zelf gedoneerd hebben, langs de kanten stonden. Het was waanzinnig. Deze fantastische, of jullie magische tocht, de Elfstedentocht, daar heb ik 3 keer enorm van mogen genieten. En een waanzinnig bedrag kunnen ophalen voor kankeronderzoek. En daar speelt die magische tocht voor jullie een enorme belangrijke rol in. Dank jullie wel daarvoor dat het mocht. En als allerlaatste, we zijn bij de finish, maar voor veel patiënten geldt dat helaas niet. Er zijn nog steeds meer dan 100.000 patiënten elk jaar in Nederland die de diagnose kanker krijgen. En elk jaar sterven er ruim 40.000 Nederlanders aan. En daarom hebben wij ons stinkende best gedaan en doen we ons stinkende best om die 11 onderzoeken mogelijk te maken, waar 4,7 miljoen euro voor nodig is. En ik mag een nieuwe tussenstand bekendmaken. En dat zal inhouden dat we best wel dichtbij komen, want de tussenstand is inmiddels 3,7 miljoen euro. En het mooie is dat dat 100% naar kankeronderzoek zal gaan. En dat komt door een hele mooie sponsor van ons die we hebben, Rechtgeborg, die de kosten draagt. En die ook nog het bedrag verdubbeld heeft, zodat we op die 3,7 miljoen terechtkomen. Nogmaals, heel erg bedankt. Ik wens jullie een fijne zondag. Tot ziens! Deze week is het toch jou gebracht, wat heeft Friesland jou gebracht? Lekker luchtig. Heel veel warmte. En ja, deze week, maar ook de afgelopen 2 Elfsteden zwemtochten. In totaal hebben we met die magische tocht van jullie hebben we inmiddels zo'n 18 miljoen euro voor kankeronderzoeken mogelijk kunnen maken. Waarbij bij 45 onderzoeken tegen kanker, waar we allemaal nieuwe dingen hebben weten te, waardoor we echt een stapje voorwaarts hebben gebracht. En dat ik dat met jullie magische Elfstedentocht heb kunnen doen, vind ik waanzinnig. En al die steun, al die warmte, al die mensen langs de kant, al die mensen die meehelpen, meesporten. Wat was het fantastisch. Maarten. Wat ga ik nu doen? Ik ga eerst even naar huis. En nou, het grappige is, ik ga eerst even naar huis, maar ik kom redelijk snel terug in Friesland. Want ik sta in het theater in Gorredijk aanstaande woensdag al. Dat is wel echt heel tof. En dan ga ik je ook iets vertellen over de triathlon, hoe ik dat beleefd heb, et cetera, et cetera. Dus ik ga even naar huis, maar ook weer heel snel terug naar Friesland. Maarten, ja. Voor Hart van Nederland. Ik weet dat je kapot bent nu, maar hoe voelt het? Hij komt vrij monter op mij toe. Hij
hij bedankt de mensen die van de kant stellen. Hij vindt het magisch deze week. Hij vindt het magisch die tocht. 18 miljoen is er in totaal ophellen om onderzoekband nooit kanker. Hij zei, je weet nooit wat het leven je brengt. Hij heeft helemaal niet in. Zit hier vol vuur nog te praten, interviews te doen. Hij zei het in nou de rust. We hadden hem gisteren opgeleid. Waar ben ik het, want dan zie ik op de diep. Ja, ja. Die is echt ook. Echt helle. De top is Hij had de sleutel nog niet gereden. ongelooflijk. Wetende dat als mensen doen. Met Marco, een keer uit en we dachten het echt. En op een of andere manier, hij wilde het niet. Oké, Dankjewel. Burgemeester was. Oh ja. Geweldig, fantastisch. Excuus voor de vertraging van de dag en excuus voor het ophouden van even, ja. Ja, ja, dat vond je toch? Ja. Ja, bijzonder, ja. Helemaal heel veel ook, hè. Ja. Het zit voor het beeldje dan ook. Papa, je moet hem wel nog hoger. Oh, dan gaat het helemaal kloppen, zie je dat? Nog hoger. En Robin. Als Robin nog hoger. Hij staat aan. Ja, denk ik wel. Ja, maar dat was net bij aankomst door, nu niet helemaal in. Ja, best wel, ja. Ja, kijk, voor de Elfsteden Triathlon en